Goedemiddag, van harte welkom op de voorkeuring van de vakdag van het Frieske Greithinder hier in Hemrik. We keuren vandaag de veulens in 2 banen. In baan nummer 1 worden de hengstveulens gekeurd en in baan nummer 2 de merrieveulens. De jury in baan 1 is Corrie Terpstra, Manuel Gasseling en Dick Brummel. En de jury in baan 2 bestaat uit Jolanda Slootjes, Laura Boelens en Johan van der Velde. We gaan in deze baan 30 hengstveulens keuren in baan nummer 1. En baan nummer 2 heeft 27 merrieveulens. We starten nu met hengstveulen nummer 1. Manuel Gesseling.
De uitslag van veulen nummer 1. Rijdt ze van de Polen. Een heel mooi rassig veulen met veel front. Ook goed ontwikkeld. Er zit een mooie lange hals op. Is in de bouw iets gerekt, maar voldoende aangesloten. Heeft een mooi lang kruis, goede schouder. Het beenwerk is hard en droog, lang gekoot. In de stap laat hij een takmatige stap zien. En in de draf maakt hij veelhouding, heeft een goed gedragen achterbeen, draaft ook goed door het lichaam. Dit hengstveulen krijgt vandaag een eerste premie.
De uitslag van nummer 2. Dus een langgelijnd veulen die in zijn hoofd iets edeler kan. Heeft wel een mooie lange hals. Zou in de hals ook iets verticaler kunnen. Dus in de bovenlijn zouden we toch iets meer aansluiting willen zien. Heeft wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is voldoende droog, is iets gehoekt in het achterbeen. We kunnen dit veulen vandaag niet primeren, omdat hij in stap en in draf op dit moment de takt mist. Dus dit veulen wordt vandaag niet geprimeerd.
De uitslag van nummer 4, een hele langgelijnd veulen die in zijn bouw iets gerekt is. Veulen heeft heel veel lengte in de hals, maar zou een iets verticalere hals kunnen tonen. Heeft een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Is in de bovenlijn sterk, heeft een goede voorbeenlengte. Ook droog beenwerk wat correct gesteld is. In stap laat dit veulen voldoende tact zien, maar zou iets ruimere pas kunnen maken. In draf zien we wel de goede ruimte, ook de goede buiging in het achterbeen. Maar het veulen zou in draf iets opwaartser kunnen gaan. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie.
De uitslag van nummer 5. Veulen die in zijn bouw iets langelijnder kan, die wel voldoende rasuitstraling heeft, ook voor zijn leeftijd wat meer ontwikkeld kan zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen kan hebben. Heeft een voldoende edel hoofd, dus iets zwaar in de hals. Heeft wel een goede bovenlijn met voldoende lengte in het kruis ook. In de stap, dit veulen stapt kort, zou ook het voorbeen ruimer weg moeten zetten. De stap is wel takmatig. In draf laat het veulen voldoende ruimte zien, ook moet een voldoende buiging in het achterbeen. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie.
De uitslag van nummer 6. Een voldoende ontwikkeld veulen met die veel rasuitstraling heeft, wat met name komt door de verticale hals en het edele front, of het veel front. Veulen mist toch iets voorbeenlengte, zou ook in de bovenlijn iets sterker aangesloten kunnen zijn. Kruis is voldoende qua lengte. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is wel iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij een voldoende taktmatige stap zien, zou wel iets krachtiger en door kunnen stappen. In draf laat hij ook voldoende ruimte zien, maar ook in draf mist dit veulen iets de kracht, zou ook iets opwaartser kunnen lopen in de draf. Vanwege het goede rastype krijgt dit veulen een tweede premie.
wegen. Een veulen met veel rasuitstraling. Heeft een edel hoofd, een verticale hals met voldoende lengte. Is in zijn bouw toch iets neerwaarts gebouwd. Zouden hem liever iets opwaartser gebouwd willen zien. Heeft een voldoende sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is iets grof in de gewrichten, maar wel voldoende droog. Is ook in het achterbeen iets gehoekt. In de stap laat hij voldoende tact zien, maar zou iets krachtiger door kunnen stappen. In de draf laat hij ook voldoende ruimte zien, ook voldoende souplesse in het lijf, maar zou het achterbeen iets directer onder de massa kunnen zetten en ook iets meer kracht kunnen laten zien in de draf. Dit veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van nummer 3. Veulen dat voldoende lang gelijnd is, voor zijn leeftijd ook voldoende ontwikkeld. Het is een horizontaal gebouwd veulen met heel veel lengte in de hals. Heeft ook een goede gesloten bovenlijn. Het kruis is van voldoende ligging, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk is fijn en heel erg droog. Is verder ook correct gesteld, zowel in het voorbeen als in het achterbeen. Veulen laat een hele ruime stap zien. Met veel lengte in de pas. In draf laat dit veulen ook een ruime pas zien met voldoende buiging in het achterbeen. Ook een opwaartse lichaamshouding met veel balans. Kan ook schakelen in de draf. Dit veulen krijgt vandaag een eerste premie.
De uitslag van nummer 7. Een veulen wat edeler kan in zijn rasuitstraling. Kan in het hoofd iets edeler. Heeft een vrij bol neusbeen. Is zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Heeft ook een wat zware hals die diep uit de borst komt. In de bovenlijn zouden we hem graag op de rug iets geslotener willen zien. De lenden zijn sterk. Kruis is voldoende van lengte. Het beenwerk is verder correct gesteld, ook droog. In stap laat dit veulen wel een takmatige stap zien. Zou iets ruimer in stap kunnen, ook iets meer ruggebruik kunnen laten zien in de stap. De draf is op de voorhand. Daarbij mist het veulen ook nog de kracht en de souplesse. Dit veulen krijgt vandaag een 3e premie. Ja, wij hadden zojuist veulen nummer 34 in de baan. Het hoofd zou wat sprekender mogen. De hals is wat zwaar en iets horizontaal. Veulen zou iets meer ontwikkeld mogen zijn. Is wat neerwaarts gebouwd. Wel een voldoende kruisligging. Ook een wat langer voorbeen zou niet misstaan. Het beenwerk is droog, goed gesteld. De stap is heel actief en mooi ruim. In de draf misten wij de souplesse en het reizend vermogen. Het veulen krijgt vandaag een 2e premie.
Max de eerste keer of? Nee. Ik stap maar even zo. Mag hem daar. De uitslag van nummer 8. Nummer 8 is een voldoende lang gelijnd veulen die toch iets de rasuitstraling mist. Zou ook meer expressie in het hoofd kunnen hebben. Heeft wel een lange hals, maar een wat horizontale hals. Is vrij steil in de schouder. Is voldoende gesloten over de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is iets gehoekt in het achterbeen. Ook iets stijl gecoat in het voorbeen. In de stap laat dit veulen wel voldoende ruimte zien, maar zou actiever door moeten treden in het achterbeen. In de draf, veulen draaft erg op de voorhand, zou ook het achterbeen krachtiger onder de massa moeten zetten. Dit veulen krijgt een 3e premie.
De uitslag van nummer 10. Een langgelijnd horizontaal gebouwd veulen die een iets lang hoofd heeft, wel voldoende expressie in het hoofd, ook een mooie lichte hoofd-halsaansluiting heeft. Heel veel lengte in de hals met een goede bovenlijn, ook met een goede voorbeenlengte, is correct gesteld in het achterbeen, heeft fijn en droog beenwerk, ook lang gekoot. In de stap is dit veulen taktmatig, zou iets meer kracht mogen tonen in de stap. In de draf maakt dit veulen veel houding, is wel iets terughoudend in de draf, zou in het achterbeen iets meer door mogen treden, maar wel een voldoende ruimte in de draf. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Ja, en wij hadden veulen nummer 44 in de baan. Het hoofd zal wat sprekender mogen zijn. De hals is voldoende lang, maar komt wat diep uit de borst. Ook de ontwikkeling zouden we graag wat meer willen zien. De bovenlijn zou wat sterker mogen, wel voldoende kruisligging. In de voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. De stap was voldoende actief, maar zou wat meer vanuit de schouder mogen stappen. De draf toonde wel souplesse, maar zou een meer ondertredend achterbeen mogen tonen. Dus vandaar een derde premie voor veulen nummer 44.
De uitslag van nummer 12. Een veulen met een voldoende rasuitstraling, zou iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Heeft voldoende lengte in de hals, maar de hals komt toch iets diep uit de borst. Bovenlijn is voldoende aangesloten, heeft ook een goede lengte in het kruis. Veulen heeft droog en correct gesteld beenwerk. In de stap is het veulen kort, mist zo nu en dan ook de takt, zou ook meer lichaamsgebruik moeten laten zien in de stap. In de draf maakt het veulen voldoende houding, zet ook het voorbeen voldoende ruim weg, maar zou in het achterbeen toch directer onder de massa moeten treden. Ook in draf missen we toch ook wat het lichaamsgebruik. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. Ja, en wij hadden veulen nummer 42 in de baan. Veulen wordt vandaag beloond met een tweede premie. Heel sprekend in het rachttype, met name door de lange, mooi gevormde hals die erop staat. In bouw goed storend, met een goede bovenlijn, een mooie schouderligging en een lang kruis. Beenwerk zou wat droger op de kogels mogen, wel voldoende correct van standen. De stap is actief, maar zou erin wat meer ruimte mogen tonen, met name vanuit de schouder. En in de draf zagen wij een mooie zelfhouding, maar zou wat meer op het achterbeen mogen komen. Vandaag een tweede premie.
De uitslag van nummer 11. Een voldoende lang gelijnd veulen, wat op dit moment toch wel een beetje de conditie en de bespiering mist. Dus ook daardoor wat moeilijker te beoordelen. Heeft voldoende lengte in de hals, wel een horizontale gestelde hals. Zou in de bovenlijn iets geslotener mogen zijn. Heeft voldoende lengte in het kruis. Heeft ook veulen met een voldoende voorbeenlengte. In stap stapt hij heel ruim, maar mist daarbij nog de kracht en het krachtig doortredende achterbeen. In de draf maakt hij voldoende houding, laat hij ook voldoende lichaamsgebruik zien. Maar ook in draf zouden we graag toch iets meer kracht zien en ook iets meer het achterbeen onder de massa geplaatst zien worden. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. En wij hebben vandaag voor veulen 37 een tweede premie. Tweede premie gekregen door het mooie rastype, een heel sprekend hoofd met een mooi oog daarin. Een lange hals die iets verticaler geplaatst zou mogen zijn. Een lang gelijnd veulen, hoogbenig. In de stap zouden we graag de voorbeenstand iets correcter willen zien, maar wel mooi het hoogbeenwerk. De stap is actief en voldoende ruim. De draf toonde wel ruimte, maar zou er echt wat meer kracht vanuit het achterbeen mogen laten zien. Vandaag voor veulen nummer 37 een tweede premie.
Ja, veulen nummer 45 hebben we helaas vandaag niet kunnen primeren, is niet regelmatig in draf. We zouden graag het hoofd ook wat sprekender willen zien van dit veulen. Een zware hoofd-halsverbinding mist wat nek. Veulen is ook wat neerwaarts gebouwd, bovenlijn zou wat sterker mogen. Beenwerk is wel voldoende droog, ook goed gesteld. De stap zou wat takvaster mogen en zoals gezegd, in de draf zagen we inderdaad wat onregelmatigheid. Dus helaas vandaag voor veulen nummer 45 geen primering. De uitslag van nummer 13, een veulen wat goed ontwikkeld is, ook lang gelijnd, horizontaal gebouwd, met een hele lange hals. Heeft een goede bovenlijn, ook een lang kruis. Beenwerk is correct gesteld. In draf, dit veulen draaft erg op de voorhand, mist daarbij ook de kracht in het achterbeen, ook zo nu en dan de regelmaat in het achterbeen. In de stap zien we dit toch nog iets duidelijker terug. De stap is op dit moment niet regelmatig en vanwege de onregelmatige stap kunnen we dit veulen vandaag niet primeren.
Veulen nummer 40, wat we net in de baan hebben, krijgt vandaag een tweede premie. Het hoofd zou iets sprekender mogen. Wel een mooie lange hals, qua halsvorm, iets onderhals. Het veulen is goed ontwikkeld en lang gelijnd. Iets neerwaarts van bouw, maar met een mooie kruisligging. Het achterbeen is wat sabelbenig, wel voldoende droog. De stap is heel makkelijk en actief. In de draf toont het veulen een mooi volk met een mooi gebruik van het voorbeen, maar zou net wat meer mogen aantreden met het achterbeen. Vandaar een tweede premie voor veulen nummer 40. De uitslag van nummer 14, een hele luxe veulen met veel ras. Met een mooie voorbeenlengte, ook horizontaal gebouwd. Heeft een hele lange hals. In de rug zouden we hem liever iets sterker zien. Heeft wel heel veel lengte in het kruis. Ook een veulen met heel correct gesteld beenwerk. Ook droog beenwerk, fijn beenwerk. Dit veulen laat een hele goede stap zien. Een hele ruime stap, ook mooi door het lichaam gestapt, taktmatig. In draf maakt dit veulen heel veel houding. Zet het voorbeen mooi ruim weg. Heeft een goed aantredend achterbeen. Laat veel balans en souplesse zien in de draf. Dit veulen krijgt een eerste premie.
iets sterker mogen, maar wel een mooie kruisligging erin. Het beenwerk zou iets correcter mogen qua voorbeenstand en het achterbeen is sabelbenig. Wel voldoende droog en lang gekoot. De stap was wel actief, maar miste daarin de ruimte, met name vanuit de schouder. In de draf toont het veulen een mooie houding met afdruk, maar zou ook daarin wat meer ruimte mogen tonen. Vandaag voor veulen nummer 48, een tweede premie. De uitslag van nummer 15. Een veulen dat toch de luxe rasuitstraling iets mist. Iets naar voren gebouwd, ook iets driedelig. Kan wat meer expressie in zijn hoofd hebben. Veulen heeft een zware, een korte hals. In de bovenlijn zouden we deze veulen ook liever iets geslotener zien. Het kruis is van voldoende lengte. Het beenwerk is verder correct gesteld en droog. In stap toont het veulen voldoende taakmatigheid, maar zou iets meer paslengte kunnen laten zien. Veulen, de draf die heeft laten zien, zou die meer oprichting kunnen laten zien, ook meer buiging in het achterbeen. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie.
halstype met een sprekend hoofd, een mooie hals. Het veulen is in bouw lang gelijnd, zou wat sterker mogen zijn in de bovenlijn en het kruis zal wat langer mogen zijn. Beenwerk is voldoende gesteld, voldoende droog, maar wij missen beide in stap en in draf de takt. De stap, zoals gezegd, zou taktmatiger mogen zijn en zou er wat meer buiging in het achterbeen mogen tonen. En ook in de draf missen wij de ruimte en met name de taktvastheid. Dus vandaag helaas geen premie voor veulen nummer 43. De uitslag van nummer 17, een hele luxe veulen met veel rasuitstraling, ook met een goede voorbeenlengte. In de bovenlijn is hij goed gesloten met een voldoende lang kruis. Het beenwerk is hard en droog, verder correct gesteld. In de stap is dit veulen vrij kort, heeft ook gehaast in de stap, maakt daarbij de pas niet af, mag ook het voorbeen ruimer wegzetten in de stap. In de draf, dit veulen draaft wel met veel houding, ook wel met voldoende techniek
in het achterbeen, maar moet het achterbeen meer onder de massa plaatsen en ook iets krachtiger in draf zijn. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Voor veulen nummer 49 vandaag een derde premie. Zou wat sprekender in het hoofd mogen. De hals is wat horizontaal en zou wat meer lengte mogen hebben in de hals en in de nek. De bouwende bovenlijn is voldoende. Zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Kruis ligt er voldoende in. Het achterbeen is wat recht en de voorbeenstand zou wat correcter mogen. Veulen staat wat toontredend. In de stap zagen we wel een actieve stap, maar miste daarin de ruimte. De draf blijft in een hoog ritme, blijft kort en weinig gedragen. Vandaar vandaag een derde premie voor veulen nummer 49.
De uitslag van nummer 18, een veulen met veel rasuitstraling, ook met veel front, heeft een edel hoofd, ook een mooie verticaal gestelde hals. Zou aan de bovenlijn iets sterker kunnen, heeft wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit voor iets toontredend. De stap is takmatig met voldoende ruimte, ook met voldoende activiteit in het achterbeen. In draf laat hij een voldoende achterbeen zien, ook veulen met voldoende souplesse. Zou zowel in stap als in draf het voorbeen iets ruimer weg kunnen zetten. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Voor veulen nummer 53 vandaag een tweede premie. Scoort voldoende in het rastype, met name door de verticale lange hals die erop staat. De bovenlijn is voldoende sterk, kruisligging is positief, schouder ligt er wel iets stijl in. Het achterbeen zouden we graag iets minder krom zien, wel voldoende droog. In de stap, daarin missen we echt de ruimte. Zou meer vanuit de schouder mogen stappen, was ook iets overhaast in de stap. Daarentegen in de draf, veel afdruk, lichtvoetig, zou een iets meer dragend achterbeen mogen hebben. Maar met name door de goede draf een tweede premie vandaag voor veulen nummer 53.
De uitslag van nummer 20, een heel goed ontwikkeld veulen voor zijn leeftijd. Ook een sterk veulen die iets edeler in het hoofd kan. Ook een iets zware hoofd-halsaansluiting heeft. Ook in de wel voldoende lengte in de hals heeft, maar ook daarin iets zwaar is. Heeft wel een goed schouder, ook een hele sterke bovenlijn. Ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets gehoekt in het achterbeen. Veulen laat een hele takmatige en ruime stap zien met een goed gebruik van de bovenlijn. In draf, dit veulen draaft opwaarts met een goede houding, ook een goed achterbeengebruik. Laat ook in deze gang veel souplesse zien. Vanwege de goede stap en de goede draf krijgt dit veulen een eerste premie. Voor veulen nummer 52 hebben wij vandaag een tweede premie. Veulen scoort voldoende op rastype. De hals staat er verticaal op, zou iets meer neklengte mogen hebben. In de bouw zouden we graag een wat sterkere bovenlijn willen zien. Veulen is ook iets neerwaarts gebouwd. Kruis heeft wel voldoende lengte, maar is wat hellend. Het achterbeen is verhoekt en het voorbeen zou wat correcter in de stand mogen. De stap heeft voldoende ruimte en is takmatig. Ook de draf toonde voldoende ruimte met een mooi front. Zou net wat meer op het achterbeen mogen komen. Vandaar een tweede premie voor veulen nummer 52.
57 bij ons in de baan krijgen we een tweede premie, vandaag ons jongste veulen. Sprekend in het rastype, een sprekend hoofd met een verticale hals. De bovenlijn en met name de aansluitingen zouden wat sterker mogen. In het beenwerk zouden we graag een wat minder gehoekt achterbeen willen zien. Een heel makkelijk en ruim stappend veulen. In de draf lichtvoetig met voldoende ruimte, maar mist nog de kracht in de achterhand. Vandaag een tweede premie voor veulen nummer 57. De uitslag van nummer 19. Een veulen met heel veel rasuitstraling. Een hele luxe veulen met een edel hoofd. Ook horizontaal gebouwd met voldoende voorbeenlengte. Heeft een verticale goed gevormde hals. In de bovenlijn zouden we met name op het ruggedeelte wel iets sterker willen zien. Veulen heeft wel een lang kruis. In het beenwerk is hij droog, heeft heel fijn beenwerk, is iets gehoekt in het achterbeen. Dit veulen laat in draf heel veel souplesse zien, zet het voorbeen ook ruim weg. Treedt daarbij voldoende aan in het achterbeen. In stap zien we toch een stap die nauw is in het achterbeen. Een stap die ook kort is en meer buiging in het achterbeen moet laten zien. Voor een eerste premie moet dit veulen toch een sterkere stap laten zien en ook in de bovenlijn meer aangesloten zijn. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie.
is actief, voldoende ruim. Helaas heeft het veulen vandaag in de draf wat zitten. De draf bleef wat stug en met name de ruimte ontbrak. Dus met name vandaag op het rastype en de bouw nog een tweede premie voor veulen nummer 51. De uitslag van nummer 113, een veulen van 1 juni, nog een heel jong veulen. Een veulen met voldoende lang gelijnd is in zijn bouw, heeft een hele lange verticale hals, zou in het hoofd iets edeler kunnen. Heeft een goede schouder in. In de bovenlijn zouden we hem graag toch iets geslotener willen zien. Het beenwerk is heel droog, heel fijn. Is in het achterbeen wel heel erg gehoekt. Het beenwerk is lang gekoond. In stap laat dit hengstveulen voldoende tact zien, maar is iets kort in de pas, ook iets gehaast. In draf maakt hij wel veel houding, toont ook voldoende souplesse, maar zou krachtiger in het achterbeen door mogen treden. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie.
nummer 46 hebben we vandaag een tweede premie. Peulen spreekt erg aan in rastype. Sprekend hoofd met een lange verticale hals. In de bouw een goede schouderligging. De bovenlijn zal wat sterker mogen, met name de aansluitingen. Ook het kruis zouden we graag iets langer willen zien. De stand van het voorbeen is wat nauw en zou wat correcter mogen, met name het linkervoorbeen. We zagen een makkelijke stap met ruimte en een goed gebruik van de schouder. De draf een mooi vlot. Lossigheid zou wat meer op het achterbeen mogen komen. Vandaar vandaag een tweede premie voor Veulen nummer 46. Adriaan heeft de vinger omhoog. Ja, de uitslag van nummer 21. We vullen met voldoende front, dus goed in verhoudingen. Voldoende sprekend hoofd, hals staat er verticaal op, voldoende lengte. Kruis ligt er voldoende in, heeft ook voldoende lengte. Achterbeenstand zouden we iets minder gehoekt willen zien. Beenwerkkwaliteit is wel ruim voldoende. De stap mag wat ruimer, waarbij het achterbeen wel voldoende aansluit. In draf daar zien we voldoende ruimte. Zien we ook voldoende buiging in het achterbeen. Daarin zouden we wel iets meer oprichting willen zien. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
En nu de uitslag van nummer 23. En veulen die in ontwikkeling wat matig ontwikkeld is, dus wat meer ontwikkeling mogen hebben. Het is wel voldoende gelijnd veulen. De hoofd is voldoende sprekend. De hals staat er voldoende verticaal op, heeft ook voldoende lengte. In het middenstuk zou die wat sterker mogen zijn. Kruis heeft een goede ligging en een voldoende lengte. De beenstanden zijn verder correct. Heeft ook mooi hard beenwerk. De stap voldoende ruim en is ook goed takmatig. En in draf, ja, dan maakt hij veel houding, heeft hij ook veel souplesse, toont hij ook veel buiging in het achterbeen. Vanwege de draf waardeert hij zich ook enorm op. Vanwege deze goede draf krijgt hij een tweede premie vandaag. Ja, en bij ons in de baanveulen nummer 54 krijgt vandaag een tweede premie. Scoort heel hoog op rastype met een mooi strekend hoofd en een mooie halsvorm. De bovenlijn zouden wij graag iets sterker willen zien, maar een mooie schouderligging en horizontaal van bouw. Fijn en droog beenwerk, iets gehoekt en iets Frans linksvorm. Een hele mooie draf, ruim met front zou in net wat meer souplesse mogen komen, maar heel taktvast. En net die takt was hetgeen wat wij in de stap misten. Bleef wat kort en zou wat takvaster mogen. Dus vandaag een tweede premie voor de nummer 54.
Hier bij de uitslag van nummer 26. Een veulen wat ook wat meer ontwikkeld zou mogen zijn en wat beknopt is in zijn bouw. We hebben wel een voldoende sprekend hoofd. De hals zou misschien wat verticaal gesteld mogen zijn, maar heeft wel voldoende lengte. De bovenlijn zou wat sterker kunnen zijn. Het kruis is iets kort, maar wel correct qua ligging. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. Achterbeenstand is wat gehoekt. De stap is wat gehaast en daar zou hij dus ook wat meer ruimte mogen laten zien. In draf, ja, dan maakt hij wel wat houding, maar daarbij moet het achterbeen beduidend meer doortreden. Het veulen krijgt vandaag een derde premie. Bij ons in de baan veulen nummer 55. Zij krijgt vandaag een derde premie. Het hoofd is voldoende sprekend, maar de verticale hals zou wat meer nek mogen hebben. In de bouw zouden we graag een sterkere bovenlijn willen zien, met name de aansluitingen. De schouder is wel voldoende schuin, maar we zouden ook graag wat meer kruislengte willen zien. Het achterbeen is iets gehoekt. Het veulen is wat week gekooid en met name linksvoor doortreden. In de stap ligt hij regelmatig. De takt zou er ook wat meer ruimte in mogen tonen. De draf toonde wel een mooi front met wat afdruk, maar daarin zouden we graag wat meer schakelend vermogen zien. Vandaag een derde premie dus voor veulen nummer 55.
Dan de uitslag van nummer 25. Een veulen die voldoende ontwikkeld is, maar meer opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Een voldoende sprekend hoofd, een lange hals, staat ook voldoende verticaal gesteld. Maar met name in het middenstuk zou die sterker gebouwd moeten zijn, ook wat meer aansluiting in de lendende partij mogen hebben. Kruisen van voldoende lengte en ligging. Beenwerkkwaliteit is voldoende. Beenstanden zijn verder ook wel correct. De stap is voldoende takmatig. Voldoende ruimte, maar zou daarbij het achterbeen meer mogen buigen. Draf maakt hij ook wel ruimte, maar daarin blijft hij erg neerwaarts en zou het achterbeen meer door moeten treden. Vanwege zijn goede rastype en ook zijn goede beenwerk krijgt hij vandaag een tweede premie.
Ja, hierbij de uitslag van nummer 28. Een veulen die voldoende ontwikkeld is, veel front heeft, voldoende lang gelijnd is. Qua romprichting mooi horizontaal gebouwd is. Voldoende sprekend hoofd, hals heeft ook voldoende lengte en staat verticaal gesteld. Bovenlijn zou wat mooier aan mogen sluiten. Kruisen voldoende lengte, goed van ligging. Beenwerkstanden zijn correct, voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is hier voldoende ruim, ook mooi actief, stapt daarin ook goed door het lichaam. Alleen in draf, ja, helaas zien we toch een onregelmatigheid. En helaas daarom kunnen we vandaag niet primeren.
En hier bij de uitslag van nummer 30. Zo'n voldoende ontwikkeld veulen. Ook een voldoende sprekend hoofd. Hals is voldoende verticaal en heeft ook lengte. Bovenlijn mag wat beter aansluiten. Ook met name in de lendenpartij. Het zou wat sterker mogen zijn. Kruis voldoende lengte. Ietsjes hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeenstand is een fractie gehoekt. Dan de stap is voldoende ruim. Is ook actief. En laat daarin ook veel tact zien. De draf is ook voldoende ruim en heeft daar ook wel wat houding in, maar zou daar wat meer taktmatige manier van draven mogen laten zien. Veulen krijgt vandaag een derde premie.
Dit zijn de eerste premie hengstveulens van vanmiddag. Een drietal hele mooie veulens die allemaal een hele goede stap laten zien. Ook goed in het rastype staan. Nummer 1 is een veulen met veel ras, die veel lengte ook in de hals heeft. Ook een verticale hals, heeft een goede takmatige stap. In draf draaft hij met heel veel houding, ook met een goed voorbeengebruik. Nummer 14 ook een edelveulen met, die in een goede stap, een hele goede takmatige stap laat zien. In draf veel lossigheid toont in het lijf. Dan hebben we nog nummer 20, die iets sterker gebouwd is dan de andere twee veulens. Ook iets meer ras kan uitstralen, maar wel een hele goede stap en goede draf laat zien. Kortom, veel kwaliteit in de baan. En we mogen er 1 kampioensveulen uitkiezen. En dat is geworden nummer 1. Vanwege de goede stap, de goede draf en de hele mooie houding in draf is dit een verdiende kampioen.
Het laatste veulen voor vandaag, nummer 24. Een goed ontwikkeld veulen met heel veel rasuitstraling. Veel lengte in de hals, ook een goede verticale hals. Zou misschien in zijn hoofd-halsaansluiting iets lichter kunnen. In de bovenlijn is hij voldoende, zou op het ruggedeelte wel iets sterker kunnen. Hij heeft voldoende lang kruis. Het beenwerk is verder correct gesteld, ook van goede kwaliteit. In de stappen laat dit veulen heel veel tact zien, ook een ruime pas, dat is heel positief. In draaft hij voldoende opwaarts, laat ook een goede lossigheid in het lijf zien. Zou qua achterbeen wel iets actiever aan kunnen treden, maar vanwege het goede rastype en de goede stap krijgt dit veulen een eerste premie. Een mooie afsluiter van de dag. Iedereen bedankt en graag tot ziens.